Carolien heet die, hè? Carolien of Carolien. Hoor. Het is zich omgeboekt, ja? Is goed gegaan, hè? Is goed gegaan, ja. En het gaat geen titel meer onderweer, hè? Is goed gegaan. Hans plat. Voor dich moest wel middel dadelijk, dat Carolientje, hè? Ja, ja. Zo wacht ik, hè? Hallo, ik ben een stalle. Dat is een papier, hè? Denk je dat? Ja. Voor dich, hè? We moeten even op de foto, let op, hè? Schutterij Sint Maternus Wijlre. Zal ik even nog wat meedelen? Dat is gelukkig niet waar. Merci, dames en heren.